Op landgoed Nienoord op de Leek in Groningen vind je deze redelijk normale tuinkoepel. Tenminste, van de buitenkant. Want als je hier binnenstapt, dan zie je eindeloos veel schelpen. Ja, dit is een schelpengrot. Ik leid ook wel veel kindertjes rond en dan denk ik, oh, grot, dat is spannend. Van, meneer, ze kunnen bijna niet wachten. Maar dan zijn ze soms wel eens teleurgesteld, want het is natuurlijk geen grot. Maar het komt eigenlijk van het Italiaanse woord grotto. Dat is een mozaïek. Dus daar is het eigenlijk die naam van afgeleid. Er werd ook wel gezegd, il grotto is een tuinhuis. Dat heeft er ook mee te maken. Maar het is dus een tuinhuis die beplakt is met schelpen, koraal, stukjes marmer en dergelijke. En waar de adel, vooral bij de zomer, zich kon vermaken, kijken naar het personeel dat aan het werk was. En zij zaten hier te genieten van een wijntje en van het mooie uitzicht en de rust. De exacte jaartal weten ze niet, maar ongeveer 1704. Toen is dit gebouwd en het was toen niet zoals het nu staat, een huisje en de tuin. Maar er zat water om toe. Dus het was eigenlijk een soort eilandje waar het op gebouwd was. Dan had je nog meer aanzien, want ze waren voornaam. Ze wilden ook voornaam zijn graag. Ze hielden van eer en van show. En dus hadden connecties met het koninklijk huis. En die hadden ook een schelpengrot. Niet zo mooi als deze, maar die hadden ze ook een. En zij wilden dus eigenlijk nog mooiere tuin hebben en dergelijke en landhuis dan het vorstenhuis. En we zien hier allerlei schelpen, koraal, stukjes marmer. We zien daar bijvoorbeeld die groene kriebeltjes. Dat zijn de initialen van een van de vroegere bewoners, Georgius Guillemus von Inot Kniphausen. Dat was de borgheer en die was rijk, hij was schatrijk. Die heeft hij niet alleen hier in de Schelpengrot, maar ook in de borgen overal geplaatst. Hier ziet hij hem dubbel, een GG en dan ook nog weer een spiegelschrift. Daar zie je mijn enkelvoud en dat zie je minder vaak. Maar dat is ook dus GG weer en dan in spiegelschrift. Ja, je moet het weten, anders dan zie je het niet. Je ziet hier bijvoorbeeld ook tegenstellingen. Hier aan deze kant zie je takken met bladeren, wit, die hangen naar beneden. En op de andere kant, daar zie je ook bladeren met takken en die gaan omhoog. Dus de tegenstelling die ik noemde. Als u naar de achterwand kijkt, dan ziet u daar 2 vazen met bloemen. Dat is het teken van leven. Als u naar de voorwand kijkt, ziet u 2 urnen als teken van de dood. De schelpen die komen meestal van ver weg. En als je indruk wilt maken, dan moet je natuurlijk dingen hebben wat van ver komt. De burgerij die kent wel schelpen aan het strand, maar verder kwam die niet. Dus, en hier hangen allerlei schelpen die dus van verre landen komen. Toen mocht je alles nog vrij invoeren. Tegenwoordig mag dat niet meer en dat is ook maar een geluk natuurlijk. Maar zij konden zich dus permitteren om schelpen uit verre landen te halen en hier te beplakken. U ziet daar nog aan de achterkant waterbakken. Als je een tuinhuis hebt, dan wil je ook van alle geneugden die er zijn genieten. Dus de waterbakken, daar kon je de wijn in koel houden. En de afwatering van die wijnbakken. Er zit een kleine kanonsloop door de halve meter dikke muur om het water te laten wegvloeien. Nou, het verhaal gaat, de legende dus, dat dit was de schatkamer, de kluis van de baron. Dus hier kwam ook niemand anders dan de baron en zijn naaste familie. De rest van de mensen die hier werkten, die mochten hier uiteraard niet komen. Maar ja goed, als je hier dienstmeid bent, ja, dan ben je natuurlijk wel nieuwsgierig van wat zou er in die kluis zitten. Dus de dienstmeid die heeft op of niet op een slinkse manier, maar toch, het is haar gelukt om hier binnen te komen. De baron was met zijn gezelschap naar Groningen toe. En toen was alleen een oppas thuis en die heeft ze dus gevraagd van waar ligt de sleutel van de kluis. Dus de oppas is bezwicht en die heeft de sleutel gepakt, heeft de deur losgemaakt. En de dienstmeid is naar binnen gegaan en die ging zich vergapen en al het moois. Maar ze had niet door dat door de wind de deur dichtklapte. Dus ze zat opgesloten in de kluis, maar goed, dat maakte haar niet uit. Ze was aan het vergapen met allerlei ringen en gouden sieraden en noem maar op. Maar helaas, de baron die kwam eerder thuis. En die vraagt,
waar is de dienstmeid? Oei. Nou ja, toen moest het hoge woord eruit. Die zit nog in de kluis. Dus de baron hierheen en er was natuurlijk not amused in goed Nederlands. Hij was niet zo blij, hij was boos kun je wel zeggen. Dus de baron hierheen en de deur los en hij ziet net dat de dienstmeid een gouden armband omdoet. Ja, je wilt stelen hè? Nee meneer, nee. Ik wil gewoon genieten van al dat moois. Nou ja, hij was niet overtuigd en hij zegt van ja, je wilt stelen en voor straf moet je hier blijven. Je moet alle wanden beplakken met schelpen, koraal, stukjes marmer. Dus ze kreeg iedere dag een kaars voor verlichting en materiaal om de schelpen vast te maken. En daar heeft ze 20 jaar over gedaan. En na die 20 jaar is ze vrijgelaten. Toen is ze naar het Leekste Meer gelopen, dat is een meer hier vlak in de buurt. En toen zag ze in het water de weerspiegeling van haar gelaat. Ze kwam er als een mooie jonge meid. Maar als je 20 jaar in kou en vocht en ontbering, ja, dan word je een oud wiefke, zeggen wij dan. Word je een oud vrouwtje. En toen zag ze dus in het water de weerspiegeling van haar gelaat. Toen is ze zo voorovergevallen en is ze verdronken. Ja, tragisch. Ik word nog altijd emotioneel als ik dat vertel, sorry hoor. Maar, dus dat is de legende. Het is heel kunstig. Het is gemaakt door 2 Italiaanse kunstenaars en die zijn er 2 jaar mee bezig geweest. Deze schelpengrot is dus onderdeel van Museum Nienoord, dus je kunt hem ook zelf komen bekijken. Inclusief de goede verhalen van de gids. Check weetjedatookwéér.nl voor meer informatie over deze video's. Daar kun je ook lid worden, net als de mensen die nu in beeld staan hebben gedaan. Bedankt daarvoor. Bedankt ook voor het kijken, want ik zie je graag in de volgende.